hele goede fles wijn. Ik zou het echt waar heel fijn vinden mocht je willen blijven eten, zodat we het kunnen uitpraten. Waar zit jij in godsnaam mee bezig, zeg? Hans, laat mij gerust. Ik ben met een klant bezig. Eerst de gynaecoloog en dan nu de kabouter. Altijd een beetje gaan, ja. Excuse me, little one. Wat deed dat manneke meer als ik? De grote lul. Een groot bakkes wilde zeggen, zeker. Gaat wel veel praten voor zo'n klein ventje. Excuse me, little one. Zeg, zal het gaan, ja? Zeg, gaat die gast niet die uit dat klein Japanerke verpletterd, hè? Is dat voor te lachen of wat? Is dat voor te lachen of wat? Laat hem gerust. Excuse me. Little one is coming. Oh. Ik blijf naar je poten van mijn stiefmoeder. Ik ben vroedman. Ik weet waar ik mee bezig ben. Hans, bel de ambulance. Dat is te laat. Godverdomme, wat een veel beter de noten van die hem dan niet gepakt, hè? Ja, en als we niet op tijd zijn, hier is tenminste een bed. Ja, mijn bed, hè? Wacht! Een later is gebroken. Jezus, zeg, dat is er precies een tsunami van achter. Hey, ja, maar wie kan dat die straks allemaal oppassen? Ik moet dan nog in slapen, hè? Bobo. Relatietip 12. Verzoening. Tararatata.